die gedicht nog, hè? Nog. Nog even, ja. Het slagjakken. Hij hing het, hè? Goh, nou. Ja. En dan wat doet hij? Verrek, dat ding was steken. Hij hoort het weer. Hoe kan dat nou? Ah, dat is er wel. Ja, hij gaat. Dat is erop. Oh, wat is het juiste dit? Ja. Ja. Heel voorzichtig. Vast een grote kar. Maar nog even geen grapjes. We maken heel nog het mij beginnen. Het is het. Zo. Stjomte. Zie je nog een vis, hè? Pieter, ik ga hier zoeken. Wat? Ik ben in de maand nog doorheen gekomen. Oh, ja, wist man. Wacht maar even. Verrommeld voor het proces van de heer betreden. Ligt dat maar op mij, hoor. Oh, jongen, ben ik mag met die toch visking. Ja, dat was het beste bieden nou. Maar ik ben net als toch teruggast. Maar ik heb ook visje. Nee, wat die in jouw dag? Nou, zo. Wij winnen van doel om maas bediend op paten kennen. Ja, en dan wordt vanzelf je huiskopslot. En bij die pakje wijzen. Grif 1 naar Wijnbracht. Ja. En toen hier ik zoen dat hij de reservekalkjes hongen. Ja. En toen dacht ik, het mat mogelijk wijzen om mooi een reservepakje te krijgen. Goh, dat weer slim, toch? Ja. Dus, geen belangstelling van vis? Ach, nee. Nou, jou mij dan die Soeriëring maar weg. Ja, Oh ja. Wat is het? nou, die doch ik ben in het zoer. Zo is dan dagelijk de reservekamer mooi kunnen nemen. Even wachten, hè, want ik ken maar hier denk daar wel in. Wat is logisch is hij? Zullen er nou wie je niet trouw, Ach nee, die vent neemt alles voor zwierte koekoen. Het deed ook geen komen, man. Nou, ik kan niet amper niet denken dat je zo dom bent. Ach, Nou, Alsjeblieft, ik ga niet meer op praten. Zwier te koeken. Maar ik maak dit wel op een rekken zetten, hè. Want ja, dat... en nou, de kooi. Oh ja, in wat voor huisjes zit niet in de kooi? hoe heet het hoor? meestal alleen in de hingstenstal. Oh ja, de hingsters. Ja. Toch is dat christelijk nog alles. We moesten toch de kooi van de hingstenstal, hè? Onderop, dat weet ik wel. Mag ik er eens miswezen? Dat zou die verkeerde kooi dat feest te vissen. Dat in een volle drutter flater. Dat is je vader, dat wie je verzin. Oh, weet ik even het verschil tussen een flater en een verzin net zo goed. Nou, ach. Alsjeblieft. En nou net bij mooi moesie, want dat wordt vast te doen. Dank je. Het is. Dan moest we er neer vertellen wat er van een man al afspeeld had. Oh, best net wies. Waarom zo ik? Verrommeld, zo maar het truutje er nog even in zetten. Oh ja, ja. Ja, hou je mee. Ja. Ach, het is ook haast vergeten. Ik dacht, ik maak deze beste man mee de vorige keer op. Nou? Even shit, wat ik missen. Alsjeblieft, een knaar. Goh, is die wel voor mij? Ja, ja, dat is toch eeltje. Nou, als ik nog eens wat voor je in het wacht heb, hè? Nou, dan maak je het maar zeggen, hè? Ja, ja. Goh,
still couldn't find the chewing gum. Moeder, waarom piek zo mij? Doe voorzichtig. Ik mooi van mevrouw net mooi dit praten. En boven dat, ik ben incognito. Toch net zijn heel vies man. Dat is mooi, hè? Mooi die gravinnen. Bensje, hoe komt zij er nou bij? Nou, dacht is toch dat ik juist net zoen had, hoe dat sto haar het stochtelijk duurste. Doe voorzichtig, jongen. Ik ben Steen het zo op de scherp man. Zij was de kosmeter ziek herinner. En toen? Oké. Ik doe het. Maar wat kost ik? Ik ben een zoele jongen. Moeder, wees nou eens. Hoe sto je nou eens? Nou, dat zal ik je vertellen. Ik voor je terras. Ze vindt. Dat is best wat ik bedoel. En hoor op. Oh, Yveske. Daar komt de gravin op. Ik vraag ervan. Ik liet me net droge gravin aan de kant scoren. Toen moest hij net zo omstellen. Toen moest je net meer dat ik... Toen nou jeukje, alsjeblieft. Nou, ik was koud je daar, mansje. Als het nog één keer maar haar onluist, dan weet ik het. En dan zit ze het al die hebben begrepen. Ja, hier nog. doe niks erop. Ja. Nou, het goed dat ze zat hier. Oh, mooi mevrouw, ja, je hebt alle dagen is voor mij een feest. En als Joden binnen, nou dan is het dubbelfeest. Nou, je bent mooi. Maar Moeder, wat ik nou de maken. Hij is toch die klein van die mooie Oh, maar is de bol oprecht niet. Maar waarom heb ik ze dan aan het jongen? Maar mevrouw, ik is het toch slim hoe de heren hingen en nooit koetshuis daarin en dat moest jullie. En ze zegt, zo, de nijste creatie van die jaar bestelt er om mevrouw de gravinne. Nou, kinderen, wat een verrassing, lul. Ja. Hij is geriek, daar hier net om toch. Ik ga ze bobbel op mijn kamer. Dus dan, ja, er zullen oors neer op zitten dat je op mijn kamer verklaaien. Vaak is het beste dat je hoeden achter u keren. Ja, dat is ook iets. Oh, wacht maar even. Kom maar, mevrouw is er net. Ik sta niet van. We zijn die aardige meesterdags. Ik zie je hier ongelukkig. Als ik daar niet kom word ik al, hè? En wat dan? Als het dus binnen, wat zeg ik dan? Ja, dat is wat ziekenfonds best. Oké, dan heb ik geen flauwe grapjes. Ik heb je heel goed moeten oppakken. Want oh is alles werk om een nog test. Kom maar. Sorry. Ben ik al? Ga je ook met jongen, de gisteren? Nee. Kom op met die jongens. Dat wij dat maar niet aan Dat bedoelt mevrouw net. Oh ja, joh, zo nog eens van wat een feestje. Nou, hoe is het wel? Ga je nooit vallen? Ja, je hebt mooi het klooien. Ben je niet eerst het verkeerde, maar tot... We zien eerst het verkeerde, maar dit vind ik echt heel goed. Sis, weet je ook de gravinnen binnen? Nee, ik ga je geen vrouw bieden. Hoezo? Nou, sure, als ze nog in haar huis kan binnen, dan geen vrouwen net. Het liet er maar wel aan op je plasticmaasje. Nou, dit is een leuke man. Ik snap je niet van. Hij leert die vrouw niet uitpraten.
Zeg maar wat triest. Dat is geen zwerigheden. Net dat ik weet. Wie kun je het stel? Man, bemoeit je maar niet mee. Net twee jaar, meneer de Graaf. Het wie alleen nog maar uw belangstelling heeft. Toch dat jou wat in de put zit. Ik zit net in de put. Nee, dat moet je dan zo wijzen. Maar jou ging je ook gevaarlijk dicht door de ronen. Fan van. Oh nee, helemaal fout. Men mag net alleen nog jouw zwargen opfretten. Dan krijg je namelijk last van depressies. En depressies binnen net best, hè. Vreeg je dat maar op Piet Paulusma. Oh mis, al helemaal mis. Je mens mag net nooit denken. Je mag de krijg al in je ding gaan. Immer nog nooit te praten. Toen hingen ze mij de straat uit. Ja, joh, dat meneer de Graaf. Dat is Henny. Henny? Ja, Henny. Jo, dacht me even door jouw vrouw verzet. Nee, dit is Henny, de hond van uw stuurman. Ja, een schitterende rashoei, hè. Je hebt iets een prachtig geleerd beestje. Maar het zit burg. Nou, kom maar. Maar zou de meneer alsjeblieft op? Ik heb je bij de schuld. Wil je ooit weten hoe dat kan? Ik heb me geen barst kennen. Nou, je hebt iets, hè. Doet Henny de Jong weer. Wie ze tieren leven en leven. Ze kwam wisselend op iedereen op. Maar ja, dat zit altijd. En dan kreeg ze weer een scrobering. Maar ja, hij kon het karakter van Henny Dogs net verhoren. En weet je wat er toen was? Ik net en ik hoed ik net erin. Nou, dat hebben we krippig en blafferig. Het waren een vals serpent. Waarom vertelt me dit alweer? Omdat ik toch dat jong wat in de lietse lol zie. Gaat koffie goed smaken, meneer? Nou, dan zal ik nou mevrouw maar weer even helpen. Nog een goeie dag, meneer de Graaf. Die vent had een bedoeling van hem aan het verhaal. Ach, dat kan mij niet schelen. Ik ga alleen in oog. Zo, die had wat om over nooit te denken. Oma, als de betrekking maar een duurt is dus ik wil daar meer aan zeggen. Oh nee, nou maar zo een blinddoek voor dan. Dat helpt perfect. Oh, wat is dat meer? Ja, wat had nou weer op ingewissen? Maar staat nog vreemdje? Toen ik niet eens langs 10 kilometer roem, jerde ik een vrouw hier. Oh, daar had je. Doe niks. Ik jerde die stem, het was toch in. Oh, maar ik praat ik wel eens in mezelf. Dat draait eromheen. Jou nog met taak. Dat er een vrouw op die kilometer daarom bedrijft ik ze. Maar ik ben altijd leuk van die mens. Oh, stil maar weer. Ik zeg niet. Oene, dit is een stapper. Ik ga niet kapot. Maar er is niet, mevrouw. Licht maar uitvragen. Wat had u hier op te zeggen? Aardig. Dieren, aardig. Ja, dat benamen van een jong wiefje. Maar dat zou jou ik nog wel steken, hè? Ik ga dit op die kamer doen. Oh! Lieve, dat net zo goed dreunen, hè? Dan hoeft het je net om te lopen dat die vrouw is van hier uit voelt. Je nou maar de graaf in de bed nog. Ik wil maar het over zijn. Ja, mevrouw. Nou, en nou wijder. Hoe komt dit op die kamer? Ja, dat zit ik mij. Ik al hield die door te vreten, hè? Hoe zou dat en nog? Ik heb nog nooit zo'n onbetrouwbaar persoon als dat. En hij houdt er een plottes, jongen. Best verdorie, ik geloof het zo wel. En dat is nog, wist wat ik beroerde vind, dat is nog krek te graven in uw Mevrouw, zullen wij dit spul maar opbergen? Wat maakt meneer de Graaf wel net denken als die dit zucht? Oene, zei het hij dan niks wat ik denk? Oh nee, daar denk je. Maar als meneer de Graaf dit zucht, nou dan is hij inhoudelijk vergoed naar de barrebiesjes. Wij maken dit maar wijmoffelen. Ja. Nou, heb het toch verdorie de hit. Zag ons net van mij af.
binnen vanzelfs ik orengravinnen. Dat binnen de saneerde ontrouwen. Maar ja, dat is nu ook voor zich ook. Albert, dat verveelt mij. Oh nee, maar net twee jaar, mevrouw. Ik dacht dat jou het wel nieuwsgierig vond om het verschil te weten tussen een echte gravine en zo'n ontrouwen. Dat is al eerder is net zo. Sure, als jou een echte gravine moet zien, ja, daar straalt het adellijke van alle, om zo maar te zeggen. Ja, binnen belangstellend, vrolijk en behulpzaam. Begrijp je wel? Maar als jou zo'n ontrouwde gravine moet zien, nou, weet je dat? Ja, net dat ze gevaarlijk binnen of zo. Nee, ze binnen jij er begruttelijk. Ruttelijk. Oh ja, mevrouw, ja. Want dan komt ze weer vaak achter hun regulaar. Ja. Het binnenopleest maar ontrouwde gravin. Is dat zo? Oh ja, mevrouw, dat is zij, hè. Daar kunnen je donder op zitten. En het is ook heel wel net vreemd, hè, dat zou u lagen worden. Ze wordt vaak zo allemachtig uit de hichten. En ze gaat geen goed weer door van de legere storm. Nee, ze binnen heel gauw vergeten dat ze zelfs uit dat milieu afkomstig binnen. Het verveelde kwal. Oh ja? Oh ja, mevrouw, ja, dat is ze. Maar ze komen haar zelfs wel zien, hè. Daar kun je vergeven op innemen. Oh. Ja, door haar houding steden ze alle vreugden en zin maar. Begrijp je wel? Toch vind ik dat het ook te volle praat, Albert. Oh, neem mij net twee jaar, mevrouw. En volle jou dan nou vaak zo'n bakje koffie? Ja, oké. Even goede vreugden. Heerskip. Zou dat er nou niet weet van haar dat ik... Ah, nee, dat ken ik niet. Ah, Julius. Goed als je wist. Weer zitten. Ik moet bij de praten. Julius. Ben ik een vervelende kwal? Maar leren Scott, wat is dat nou voor een shame? Sjoch, daar zit u de torpeldokers. Ja, Nee, nog maar een skof, een stapzak. Nog je al lang zitten. Nou, dat weet ik net. Waar vreemd is dat? Jaap is al wat nieuwsgierig. Zo, ja. Nou, het is een muur in mijn hoofd. Maar ik voel nu van Galen maar steeds. Ja, ik zal even bij jou zitten. Moesten wij dat nemen voor het Frans? Ja, dat is lief. Wat stond ik nou, jongen? Nee, meneer de Graaf, maar er is wel telefoon voor jou, hè? Ja, kijk, jij is daar. Hij staat meneer de Graaf. Dat kind toch net? Nee, dat zie ik weer nu. Kom maar. Ik begrijp jou net. Nee, ik ga geen om die. Wat zie je, joh? Graaf van Gaas gesloten? Nee, dat ben ik net. Open. Ja, dat telefoontje net van mij. Het zal wel van mij wezen. Ik ben graag van huis en doorslot. Ja, stel mevrouw Raaf van op zitten. Doe dan net, beste vriend. Fax. Mevrouw de Gravinne. Haar jongjuffrouw het jongen. Zeg je dit? Nee, ik had het leren van mijn spietige nog net jongen. Nou, ik snap er niks van. Als ze maar die rare grappen met helle hebben. Zelfs in de vakantie. De bank die bellen. Dat het nou een dadelijk moment weer om oordeel van Grundig te verkennen. Ach, nou, rustig maar, stil maar. Dat ben dat nog echt haar best. Graaf, mevrouw, wat is dit een ongriezelig misverstand? Ik hoop je al had je mij deze flater gejankt hebben. Had er in mijn flater maken, mevrouw de Leeuw. Hoe kan ik nou zo dom werden? Ik moet jongen te zien. Maar die beste mevrouw, wat is er dan van verschil? Oh, maar jongen, Loks. Wij binnen om een gewone meisje, liek als alle andere meisjes. Ik
bosgebied. Is dat geschikt om in te zwemmen? Wees mevrouw de gravin, dat water is onze skin en zuiver, hè? Kom je uit te zwemmen in de bosgebied? Oh, ik ben zo blij dat mij in een nummer hasting. En wij gaan echt nog een hele soort te praten. Denk ik. Is dat? Hé, dit is het mijn tijd. Hé jongen, haast ook meteen van mevrouw de gravin. Nou, mag ik voorzichtig wezen. Bedoel je de echte? Ja, die bedoel Ja, ik ga haar een verhaaltje vertellen. Ze zegt wat pips uit. Ben je net goed? Nou jong, ik weet net wat ze gaat verteld hast, hè, maar ze weet die hoe het uit te spreken. Oh, ja. Hoe heeft wat ik was, minister? Nee, de hel je bij je... we moeten er zo ziek in. Die twee, die doggen de hele dag ons net als ziekje. Hebben jullie ook al met lekker te zwemmen in de bos? Die ontzwemt in de bosgebied? Groot als een schoen! Ja, joh. Hé, ik hoor net zo hut. Er is wetter bij de roes, hè, daar. Hoi, lieve. Hé, wat doe je? Nou, ik heb je een beetje degelijk gekloot omdat je te wil geweest. Ja, maar vind je dit net wat goed erin? Zo. Hoezo? Vind je het dan niet mooi? Is dat het eerste manier weer? Ja, maar dit... Mevrouw wil graag weten of er nog speciale wensen binnen van het diner. Nee, maar net kwijt al. Maar is het de bedoeling dat jou je recht uit van hoe? Oh, nou, dan moet ik jou spietig genoeg mededelen dat wij al de koloks vol zitten. Al de gloks. Ja, mij zat jou eruit joggen. Jou zo'n alle oren gasten sap voor jou. Maar hoe dan? Kist mij dan het meer? Die binnen jou dat? Verschrikkelijk. Is het dan niet mooi? Mooi, die al aan de bed klinken. Als ik jou weer, zoek samen net door de dikje, hè, want jou krijgen alle honden. Ja, zo denk ik erin voor Henny. Het versteert hij echt net. Zo, wat denkst ook dat ik? Nou, toch, ik ben best en hoe het weer net doet. Denk er maar aan, anders begin ik te blaffen in steek van die honden. Paf, paf. Ze is over. Mag ik even bellen? Jazeker, mijn fiets is weer boven wetten, die stiert omhoog. Toch net zo stom, man. Ik bedoel telefoneren. Oh, bedoel je dat? Gewoon, Ja, dank u. Zij doen het. Als er al twee later ik bijzondere wensen weer. Mevrouw, wat je jode uit. Oh, wacht eens, ik ga je ook je speciale wensken voor het diner. Henny, ik denk dat ik u vaak verzend heb. Waarom was hij maar eens even praten? Nou ben ik er best van, nou haast wat mooi die vrouw. Mevrouw, rustig maar, alles komt goed. Ja, Mevrouw de Leeuw, dat het me nog echt wat. Ik krijg maar weer baaskillen. En die stiert erop dat ik mijn vakantie afbreng. Ja, ik moet naar Kuwait voor een haastklus. nou, dat is ik een afvaller van je vrouw. Ja. Zit er maar net op in, hè. Het wie je zakken zelf, dat je ons grip weer omschoven. Nou, spietig, hè, dat jullie vakantie doen. Zag is het lid nog in is. Zaken weer voor het vrouwtje nog. Ik rek een astma joh, ja? Oké. Hij had het hier doorgeschoten door de kant. Ah, hoor net. Ik hoor dat je even een herpraktijk zei van hetgene daar stoel van je hier gaat. Ik weet net wel, joh. Vrouwenkoor. Hoe een nieuwe stap! Mevrouw, alles verteld als Dina's. En ik heb nog wel zo'n raadje in. Oh, dat is het schat. Ja, we beginnen hier nou al allemaal. Nou, praat er nou wel weer mee van. Hoe de doma's kan gaan, dat vrouw helemaal uit. Weet je, jongen, Paulus in mijn zoon? Elk vogeltje, schuld zat zijn werk is.